Mijn hart die heeft deze draaimolen in 50 jaar maken. We zullen de boel eens even opstarten. We doen eerst het lacht om. En als je dan op een kermis komt, dan weet ik al vaak. Ik moet even onder, dan kun je zeggen van, hé, er zit ik muziek in het spel. En dan zei die man. Voeten niet buiten de molen en niet staan in de molen. Het is puur, ik heb het te doen. Het is winter, ik in schildering. Ik doe weer een winter, ik doe weer wat. Ik maak een orgel. En dan moet je begrijpen, wij hebben er in het hok de wereld om een LED TL-balken. Maar daar heb je in je koplampje van de fiets, maar een triodoline, zoals 8 volt. En daar moesten ze bij zeggen, wat ik maar jongens, als ze wat wel wonen. Dat moest in de kamer. Kijk, wat figuur zeg in de kamer, ik zeg, zie ik weer. Ja, dan weer ik een stuk van de rookstoel houden. Ja, ik denk, wat gaat dat zo hier? En toen voelde er een stuk leuning al. Ja. Ja. Ah, dat gaat ook zo. Maar ja, een draaimolen is net compleet. Dan moet ik wat oppers bij en toen had hij daar een paar auto's bij maken. De meeste moet ik weer niet. Dan had hij nog een wenwaai bij maken en hij ziet het helemaal vol met stultjes, beren en het hek eruit halen, vliebedek nog uitrien, maar hij wil nooit oud maken. En door de verhuizingen van mijn huid en mij, alles kapot. Dit laat eruit, dat weer los. Ik denk dat is ik zonde jongens, ik ken het in de kachel. En heb ik hem restaureerd, dan ben ik maar bezig. Ik zal het even zien laten. Hieronder heb ik het verven. Dit kan draaien. De schillen die ben maar de figuur zeggen, uitzeggen. Zo. En het dak kan erop. Hier storen we hier. Ja, zo. En dit is brutsen, dat moet dan maken worden, maar dan hier een boeteverlachting. En dan dit draai je mooi op en dat daarnaast een schilder is. Reer en crème. Komt dan een bieskop. Prachtig. Maar het systeem van mij is dat ik maak om met balzet. Het orgel weer een beetje net helemaal meer in water. De vlagjes missen er nog houden, die moeten er nog eens even op. Ik denk, ja, dat moet ik opereerd worden. Maar hoe bijzonder is dit voor jou, dat je nou de hobby van je huid aan het opknappen binnen? Ach ja, je leert op een lagere school een hobbyclub, hè. Dan wist ik al een figuur zeggen en maatje, mooi Pieter, ik denk in de maandje. En wat voor de familie. Ja, ik ben altijd bezig geweest. Ja. Altijd wel wat. Ja, ja. En wat voor baan hield je met jouw huid? Nou, ik ben net een prater. Mijn huid weer een denker. Altijd in gedachten. Je praat meer van jouw man? Nou, maar ja, die kon wel. Ja, ik had altijd ruzie met de buurvrouw. Dus dit maakt zich helemaal oud. En dan heb ik nou wel een werk mee.